applaus geven aan God. Ook aan het aanbiddingsteam. Ik wil beginnen met gebed. Dank u wel, Vader, dat u hier bent. Altijd bent u met ons. U bent in ons. U werkt door ons. Waar twee of drie in uw naam bijeen zijn, daar bent u in ons midden. En we zijn met veel meer hier in de zaal, maar ook thuis. Via de livestream, misschien later, terugkijkend. Dank u wel, Heer, dat u hier bent. We gaan uw woord openen. Maar ja, we willen ook ons hart helemaal openen voor uw woord, Heer. Voor wat u tegen ons te zeggen heeft vanmorgen. Dank u wel dat uw woord een lamp voor onze voet is. Een licht op ons pad. Dank u wel dat uw woord krachtig is. Scherper dan een tweesnijdend zwaard. Dat het scheiding aanbrengt tussen merg en been, ziel en geest. En dat het in staat is om de gedachten van ons hart bloot te leggen. Dank u wel, Jezus, dat u zelf het levende woord bent. En dat u in ons midden bent. En meer van u. Deze ochtend, in Jezus' naam. Amen. Oké, als je elkaar nog niet gegroet hebt, doe dat eventjes. Pak ik ondertussen even wat erbij. Nou, Dennis zei het al, hè? Volgens mij weet iedereen al zo'n beetje welk verhaal we erbij gaan pakken. Jullie mogen vast 2 Koningen 4 erbij pakken. En dan wil ik toch nog heel even kort aansluiten bij wat Dennis zei. In de Family Life Groups zijn we ook al met dit verhaal bezig geweest. Als je dat thuis eerst gaat lezen voordat je je groep ingaat. En vervolgens ga je samen met dat verhaal aan de gang. En dan hoor je ook God spreken door je broers en zussen. Er komt er meer openbaring uit. Daarna kan je er nog een keer over nadenken. En dan de laatste zondag van de maand is het Family Sunday. Dat is vandaag. En dan wordt er ook nog uit gepreekt. Wat dat creëert is eigenlijk dat je langere tijd met hetzelfde verhaal bezig bent. Dat noemen we mediteren. Kauwen op hetzelfde stuk tekst. En er zitten hele mooie beloftes aan vast. En daarom wil ik je gewoon nog een keer uitnodigen en aanmoedigen om je aan te sluiten. Want dan word je geholpen bij meer kauwen op zo'n tekst. En er zitten zulke mooie beloftes aan vast. Je zal zijn als een boom geplant aan stromend water. Op tijd zal je je vrucht geven. Je zal niet verwelken. Alles wat je doet zal lukken. Je zult verstandig handelen. Dat zijn allemaal beloftes die vastzitten aan mediteren op het woord. Dus ik zou zeggen, grijp het. Ik ga ook nog een keer herhalen, omdat ik gewoon wil dat het even duidelijk overkomt. Dat we aan het onderzoeken zijn of het mogelijk is om door de week, overdag, een groep op te starten. Dus als je daar oren naar hebt, wat meer van wil weten, vul dan even die kaart in. Of stuur anders even een e-mailtje. Schiet me even aan, dat is ook goed. Er zijn heel wat groepen die zijn al behoorlijk gegroeid de afgelopen tijd. Het is vooral groei vanuit de gemeente zelf. Dat is ook hartstikke mooi om mee te beginnen. Grote groepen, ja, die zitten in dezelfde huiskamer. Huiskamers worden hier en daar een beetje krap. We zijn ook op zoek naar mensen die in eerste instantie willen aansluiten bij een groep. Om vervolgens, nadat je even gekeken hebt in de keuken bij een ander, jouw huis ook open te stellen. Dus als je daar denkt van, hey, dat is voor mij. Bid ervoor en kom even onze kant op. Alright, nou inmiddels denk ik dat jullie wel bij 2 Koningen zijn. 2 Koningen 4, vers 1 tot 7. Ik voel me bijna een crimineel, maar ik ga het toch doen. Dat kan echt niet in deze tijd, hè. Ik voel ineens een beetje natte neus. Dus ja, gewoon voor de camera doe ik gewoon even zo even lekker. Zo af en zo. Oh, nee. Zo. Hey, ben ik er nog? Ja, sorry. Hij zet hem uit. Goeie grap. Sorry, ik had hem niet eens door, man. Juist. Ik ga met jullie lezen
2 Koningen 4, vers 1 tot 7. En ik heb hem maar even bijgepakt uit de basisbijbel. De vrouw van een van de profeten kwam Elisa om hulp vragen. Ze zei, mijn man is gestorven en u weet dat hij diep ontzag voor de Heer had. Nu is het zo dat we nog schulden hebben bij iemand, maar we kunnen hem niet betalen. En nu komt die man om mijn 2 kinderen als slaaf mee te nemen. Elisa vroeg haar, wat kan ik voor je doen? Vertel me wat je in huis hebt. De vrouw antwoordde, ik heb niets in huis. Alleen een kruik olijfolie. Toen zei Elisa, ga naar huis en vraag aan al je buren om zoveel mogelijk lege potten en kruiken. Ga dan met je zonen naar binnen, doe de deur achter je op slot. Giet dan olie in al die potten en kruiken. Wat vol is, moet je wegzetten. Ze ging met haar zonen naar huis en deed de deur achter zich dicht. Haar zonen zetten steeds de kruiken en potten bij haar neer en zij goot de olie erin. Toen alles vol was, zei ze tegen een van haar zonen, breng me nog een kruik. Maar hij zei, er zijn geen kruiken meer. Toen was de olie in het kruikje op. Ze ging het aan Elisa vertellen. Hij zei, verkoop de olie, dan zul je geld hebben om die man te betalen. Wat er overblijft is genoeg voor jou en je kinderen om van te leven. Wat een mooi verhaal. Supermooi verhaal. Een verhaal over een wonder. En ik hou echt heel veel van wonderen. In de tijd van dit verhaal is het zo dat er profetenscholen zijn. Dat is begonnen onder Samuel. En nu is Elisa als opvolger van Elia ook het hoofd van zo'n profetenschool. En een van de leerlingprofeten is dus overleden. Zijn vrouw, nu weduwe geworden, zit in de problemen. Dit zijn echt serieuze problemen hoor. Als we ons even proberen te verplaatsen in de tijd en de cultuur. Als je een weduwe was in die tijd, in die cultuur, dan had je het echt slecht. Je had niks, je kon eigenlijk ook niks. Je was volledig overgeleverd aan wat iemand anders jou nog wilde geven. Dat was alles. En de volledige toekomst van deze vrouw, die had ze eigenlijk in haar 2 kinderen. 2 zoons, zegt het verhaal ons. Het waren jonge jongens nog. Haar hele toekomstperspectief waren haar kinderen. De jeugd heeft de toekomst, maar bij haar was het echt wel heel letterlijk en heel direct meteen. Want als die jongens ouder zouden worden, zouden ze kunnen gaan werken en dan zouden ze kunnen voorzien in het levensonderhoud van deze vrouw en van het gezin. Maar ja, ze zouden nu weggenomen worden door de schuldeiser, want de schuld was blijkbaar hoog. Dus we hebben hier te maken met een weduwe die echt diep, diep, diep in de problemen zit. Het is echt een probleem. En zij heeft een wonder nodig. En het wonder gebeurt in dit verhaal. In dit verhaal is er een wonder nodig om haar kinderen voor haar te behouden. Er is een wonder nodig om te voorzien in haar toekomst. En de kerk anno 2022 heeft ook wonderen nodig om haar kinderen te behouden. De kerk anno 2022 heeft wonderen en tekenen nodig om de toekomst veilig te stellen. Wij zijn samen zijn kinderen. Maar ook onze natuurlijke kinderen die nu bij de kidsark zitten. Weet je, wij hebben het zo nodig dat we niet alleen een verhaal lezen, zoals vanmorgen. Dat we niet alleen een leerstelling hebben. Dat we niet alleen een doctrine hebben, hoewel die dingen allemaal heel belangrijk zijn. We hebben het zo nodig dat het echt leeft en dat er echt dingen gebeuren. Dat we een levende relatie met God hebben en dat het zichtbaar is. Dat het zichtbaar is. Kijk, zonder de kracht, zonder wonderen, zonder tekenen, zonder de gaven van de geest, lijken wij als kerk eerder op een arme weduwe dan op een stralende bruid. En Jezus, by the way, hij komt terug voor een stralende bruid, hè? Niet voor een arme weduwe. Het is de bedoeling dat we staan te shinen, hè, als zijn bruid. En dat zal ook een enorme aantrekkingskracht hebben op andere mensen, want er zijn nog meer kinderen van God. Alleen die weten nog niet dat ze zijn kinderen zijn. En dat doel ik op mensen die niet geloven, die niet in de kerk zijn, die niet de Heilige Geest hebben ontvangen. Er zijn zoveel mensen, en ik richt me even naar de camera, maar misschien zitten er ook wel mensen in de zaal. Er zijn zoveel mensen, je weet niet hoeveel God van je houdt. Er zijn zoveel mensen die denken dat de kerk mega saai is, dat het stoffig is, ouwebollig. Dat we een boek lezen wat heel oud is en wat niet meer relevant is. Heel veel mensen denken dat. Er zijn ook velen al teleurgesteld in de kerk door mensenwerk.
Maar God, hij houdt zoveel van je. Hij houdt zoveel van je dat hij zijn enige zoon gegeven heeft. En iedereen die dat gelooft, die wordt behouden en heeft eeuwig leven. Terug naar de vrouw. Ze gaat dus met haar enorme nood naar Elisa toe. Ze zoekt hulp bij de man van God. En wanneer ga jij naar God? Wanneer ga jij naar God? Ga je eerst je problemen zelf proberen op te lossen? Of ga je meteen naar God? Ik zal even mijn hand opsteken. Ik ben echt zo iemand die echt wel in staat is om heel lang zelf door te gaan. En niet omdat het mijn hart is zozeer, want ik wil alles met God doen, maar het is zo mijn reflex om gewoon hop en dan ga ik weer, hop en dan ga ik weer, oh ja, en weer even terug naar de Heer. Herken je dat? Ik ben gelukkig niet de enige. Gewoon een klein beetje misschien, ik herken me wel eens in Petrus, zeg maar. Dus daar heb ik wat te leren. Maar goed, we hebben ook een mooi spreekwoord, hè, in Nederland. Nood leert bidden. Dus ik denk eigenlijk dat de meeste van ons, als we echt in nood zitten, dan weten we hem wel te vinden, toch? Dan zitten we op onze knieën, dan gaat die Bijbel open. Heer, help, ik heb u nodig. Maar het verhaal, hè, is zo mooi. We kunnen zoveel lessen trekken uit deze weduwe. Het is een fantastisch voorbeeld. Want zij gaat niet alleen met een nood, hè, naar de man van God. Zij gaat ook aan het eind van het verhaal, vers 7. Het wonder is al geweest. De voorziening is daar. En ook dan gaat ze opnieuw naar hem toe. Ze gaat niet zelf beslissen wat ze gaat doen met de voorziening. Nee, ze gaat weer naar God toe. Fantastisch voorbeeld. Ook voor ons vanmorgen. Elisa, ja, dat is wel bijzonder. Hij draait eigenlijk het helemaal om als de vrouw naar hem toe komt. Die vrouw komt naar hem toe met die grote nood. En zij legt eigenlijk ook een stuk verantwoording bij hem neer. Want zij heeft het over haar man, die een leerling is van hem. Ja, mijn man is dood en we hebben schulden. En ze komt eigenlijk in de verwachting van, ik ga het probleem even aan jou geven en dan ga jij het voor mij oplossen. Dat is eigenlijk een beetje de mindset van haar. En Elisa, die draait het helemaal om. Die zegt, wat kan ik voor je doen? Wat heb jij in huis? Wat heb jij in huis? En dan zegt ze, ik heb helemaal niks in huis. Alleen een flesje olijfolie. Alleen een flesje olie. En ook dat wil ik aan jou vragen vanmorgen. Wat heb jij in huis? Wat heb jij in huis? Wat voor talenten heb jij gekregen? Wat voor kwaliteiten? Welke gaven heb jij? Wat heb jij in huis? Wat zijn jullie stil? Ik hoor het bijna kraken, want wat is dat een moeilijke vraag, hè, voor ons? Is dat een moeilijke vraag voor je? Wat heb jij in huis? Is lastig te beantwoorden, hè? Als je naar een ander kijkt, dan weet je meteen, oh, die is daar goed in en die dat en dat. Want je bent jezelf de hele tijd aan het vergelijken met een ander. Als je het voor jezelf moet zeggen waar je goed in bent, dan wordt het al een stuk lastiger, hè? Wat kunnen wij het gevoel hebben? Wat kan jij het gevoel hebben dat je niet zoveel voorstelt, dat je niet zoveel in huis hebt? En eigenlijk lijken we daar ook weer heel erg op de discipelen. Zij komen naar Jezus toe. Jezus, stuur die menigte maar weg. Het is al laat geworden. Stuur ze even naar de omgeving. Dan kunnen ze daar wat te eten zoeken en onderdak. En Jezus, die doet precies hetzelfde als Elisa. Nee, zegt hij tegen de discipelen. Dat gaan we niet zo doen. Hij draait het helemaal om. En hij zegt, gaan jullie ze maar eten geven? Gaan jullie het maar doen? Wat heb je in huis? Wat hebben jullie bij je? En daar staan ze, een menigte van duizenden mensen die allemaal honger hebben, allemaal willen eten. En daar staan ze, 5 broden en 2 vissen. Oh, dat is toch veel te kort. Ik heb alleen maar een beetje olie. Alleen maar een beetje olie. Zullen we eens kijken wat we allemaal hebben? Er zijn heel veel dingen die ik ga zeggen zijn al voorbij gekomen. Vind ik heel mooi. Dankjewel, Sonny. Heel mooi. Zullen we eens kijken in het natuurlijke wat wij allemaal hebben? Ik ga zo een aantal dingen opnoemen. De armste mensen in Nederland, de allerarmste in ons land, horen bij de rijkste 2% van de hele wereld. Dat is even een ongeveer statistiek. Ik heb hem niet nagezocht. Ik weet dat het kort geleden waar was.
wij hebben een dak boven ons hoofd, allemaal. We hebben allemaal te eten, meerdere keren op een dag. We hebben allemaal een fiets, dat zijn Nederlanders. Oh, de meesten hebben wel twee fietsen. Of een elektrische fiets. Jo, heb je hem weer? De elektrische fiets. Kunnen we toch even instoppen? We hebben bijna allemaal een auto. Heel veel van ons hebben denk ik twee auto's. En er zijn denk ik ook mensen die drie auto's hebben. Nou, ik praat je zeker geen schuldgevoel aan hoor. Want God heeft gewoon echt overvloed in het koninkrijk. Maar ik wil gewoon even vaststellen hoe rijk we zijn in het natuurlijke. Wij zetten zelfs schuurtjes in onze tuinen. Wij zetten schuurtjes in onze tuinen. 3000 kilometer verderop. Ja, wij noemen dat schuurtjes voor in de tuin. 3000 kilometer verderop hebben ze iets minders om met een heel gezin in te leven. Zo rijk zijn wij. En dat is alleen nog maar in het natuurlijke. Want het mooiste moet nog komen. Dat stelt allemaal nog niks voor. Dat is allemaal nog maar tijdelijk. Dan gaan we naar de eeuwige dingen. Naar de geestelijke dingen. Wat hebben wij allemaal geestelijk? Wij hebben een relatie met God. En dat heeft Jezus voor ons mogelijk gemaakt aan het kruis. We hebben een relatie met God. We hebben eeuwig leven. We hebben een getuigenis. Hoe je tot geloof bent gekomen, maar ook getuigenissen zoals Sonny ze deelt. We hebben getuigenissen van de dingen die we allemaal meemaken met God. Dat is toch fantastisch. Wij zijn gezegend met alle geestelijke zegeningen in de hemelse gewesten. Alle geestelijke zegeningen van de hemel zijn voor ons. Dat kunnen wij niet eens bevatten. Wij zijn een tempel van de Heilige Geest. De Heilige Geest woont in ons. We hebben de gaven van de Geest ontvangen. De vrucht van de Geest is in ons. Wij hebben het zo goed. We hebben zoveel. We zijn zo rijk. Het is ongelooflijk. Als onze ogen eens open gingen voor wat wij allemaal in huis hadden. Heer, help ons om te zien wat u ons allemaal gegeven heeft. Al die cadeautjes uit te pakken. Ik wil met jullie naar vers 3 en 4 nog een keer. En ik doe dat nu uit de Herziene Statenvertaling. De vrouw is dus vanuit haar nood naar God gegaan, naar de man van God, naar Elisa. En hij heeft het omgedraaid. Wat heb jij in huis? Niets, alleen dat beetje olie. En dan komt het woord van God door Elisa. Toen zei hij, ga heen en vraag voor uw buitenshuis kruiken van al uw buren. Lege kruiken, laat het er niet weinig zijn. Ga dan naar binnen en sluit de deur achter u en achter uw zonen. Giet vervolgens olie in al die kruiken en zet weg wat vol is. Daar wordt nogal wat gezegd, hè? Daar wordt nogal wat gezegd. Daar wordt nogal wat gevraagd ook. Verzamel vaten, deur dicht, ga gieten. Zullen we dat eens met z'n allen proberen? Verzamel vaten, deur dicht, ga gieten. Verzamel vaten, deur dicht, ga gieten. Nog één keer, allemaal, kom op. Verzamel. Oh, applaus voor jezelf. Nog één keertje. Verzamel vaten, deur dicht, ga gieten. Ga heen, vraag voor u buitenshuis kruiken van al uw buren, lege kruiken. Laat het er niet weinig zijn. Laat het er niet weinig zijn. Deze vrouw, deze weduwe, gaat zelf bepalen hoe groot het wonder is wat God haar gaat geven. Als deze vrouw erop uitgaat en een paar kruiken verzamelt, dan heeft ze een klein wonder. Als deze vrouw erop uitgaat en veel kruiken verzamelt, dan krijgt ze een groot wonder. Als deze vrouw ervoor kiest om er niet op uit te gaan, heeft ze geen wonder. Het geloof van de weduwe bepaalt hier hoe groot het wonder is. Het geloof van de weduwe bepaalt hoe groot het wonder uitvalt. En de weduwe, wat een fantastisch voorbeeld is deze vrouw. Hè? Die weduwe, ze hoort het woord en ze handelt precies overeenkomstig het woord. Ze hoort het woord en ze handelt precies zoals ze het woord ontvangen heeft. Dat is geweldig geloof. Dat is voor ons een voorbeeld. Geweldig.
Je God werkt met wat de weduwe in huis heeft, een beetje olie, en met haar geloof. En zo is het ook met jou. God werkt met wat jij in huis hebt en met jouw geloof. Daar werkt God mee. En God weet hoe moeilijk je dat vindt om dat te horen. Dat weet hij. Hij weet dat je bang bent. Hij weet dat je bang bent dat je tekort hebt. Wat stelt dat nou voor wat ik heb? Dat weet hij. Hij ziet ook je angst. Hij ziet je angst die je hebt om uit te stappen. Dat ziet hij. God weet ervan, hij weet alle dingen. Kan het voor ons lastig zijn, hè? Kan het knagen? Hè? Wat denkt iemand ervan? Wat zullen ze zeggen op mijn werk? Mijn ouders denken helemaal anders. Vindt mijn vrouw niet leuk? Mijn man denkt anders. Is het lastig voor ons? Maar God werkt met wat jij hebt. En met jouw geloof. Zonder geloof is het onmogelijk om God te behagen. Staat in Hebreeën 11, vers 6. Wij wandelen door geloof en niet door wat we zien. 2 Korinthe 5, vers 7. En dan vers 4 nog een keer. Daar staat namelijk: doe de deur achter jou dicht en achter je zonen. En dat doet ze ook vervolgens. De deur dicht doen achter jou en je zonen. Dat spreekt van een enorme intimiteit. God is een God van liefde. God houdt van deze vrouw. En terwijl hij zich in het verhaal hiervoor nog bezig heeft gehouden met zaken van nationaal belang, met koningen, komt God nu in de binnenkamer van deze vrouw. De deur is dicht. Het staat voor de intimiteit van de binnenkamer. God gaat laten zien hoe persoonlijk hij is. Dat hij gaat voorzien voor deze vrouw. Alleen voor haar nood, voor haar situatie. En God is altijd dezelfde. Jezus Christus is gisteren, vandaag en voor eeuwig dezelfde. Zoals hij in dit verhaal is, is hij ook voor jou. God wil intiem zijn met je en hij wil ook voor jou zorgen. Hij wil ook voor jou voorzien. Maar die deur, die staat nog voor iets anders. Het is ook de deur die ongeloof buiten moet houden. Het is de deur die ongeloof buiten houdt. En de Bijbel spreekt hier vaker over, over deze deur. En ik denk dat het mooiste voorbeeld is, vind ik, het verhaal van het dochtertje van Jairus. Jairus, zijn dochtertje, ze ligt op sterven. Weer een kind wat weggenomen dreigt te worden. Weer een toekomst die op het spel staat. En Jairus, die gaat naar Jezus toe. Ook hij is de overste van de synagoge. Hij gaat naar Jezus toe. Ook hij weet de weg naar God te vinden als hij in nood is. En Jezus gaat met hem mee onderweg naar huis. En als ze onderweg zijn, dan komt er een groep mensen naar Jairus toe en naar Jezus. En zeggen, Jairus, ze is dood. Ze is dood. Het is te laat. Jezus kijkt hem aan. Hij zegt, Jairus, hou vast. Wees niet bang. Geloof alleen, zegt Jezus. Sorry. Wees niet bang, geloof alleen. En ze gaan naar het huis toe. Ze gaan naar het huis van Jairus waar zijn dochtertje ligt. En daar is het feest al helemaal losgebarsten. In die cultuur, hè, rouwen ze zo. Ze staan daar te rouwen, luidkeels te schreeuwen. Het is allemaal bombardie, er is van alles aan de hand. Er staan al heel veel mensen omheen. En Jezus zegt, ze is niet dood, ze slaapt. Ze is niet dood, ze slaapt. En Jezus wordt gewoon uitgelachen in zijn gezicht. Mensen zeggen van alles, mensen denken van alles. Maar Jezus heeft al laten zien aan Jairus hoe je de deur dicht doet. Vrees niet, geloof alleen. En hij stuurt iedereen weg. Wegwijzen,
eruit, move. De deur gaat dicht. 3 discipelen, Jezus en de ouders van het meisje gaan naar binnen. De deur gaat dicht. Het ongeloof moet buiten blijven. En het wonder vindt plaats. Het meisje wordt opgewekt uit de dood. Een fantastisch verhaal, een voorbeeld van de deur dicht doen en ongeloof buiten houden. En dat is heel belangrijk, want geloof, dat is niet ons probleem. Wij hebben allemaal geloof. Geloof is niet het probleem, echt niet. Dat is niet zo. Jezus zegt zelfs dat een mosterdzaadje genoeg is. Een mosterdzaadje, dat is genoeg. Het is wel de bedoeling dat het mosterdzaadje uit gaat groeien tot een grote boom. Dat zelfs de vogels van de lucht daarin kunnen nestelen. Dat is de bedoeling. Maar je hebt genoeg aan je mosterdzaadje. Wij hebben geen geloofsprobleem. Iedereen die hier zit, gelooft. Ons probleem is dat we naast ons geloof ook ongeloof hebben. Dat is ons probleem. En ongeloof zorgt ervoor dat wij ons geloof niet in durven zetten. Dat is wat er aan de hand is. Er is niemand hier aanwezig. Ik neem even de vrijmoedigheid om voor jullie allemaal te spreken. Daar ga ik gewoon even vanuit. Er is niemand hier aanwezig die niet gelooft dat God alles gemaakt heeft. Dat geloven we allemaal. We hebben allemaal geloof, hoor. We geloven allemaal dat God mensen geneest. We lezen allemaal in hetzelfde woord. We weten allemaal dat Jezus de perfecte afspiegeling van God is. En 1/3 van alle verhalen in de evangelie gaan over genezing. Wij geloven allemaal dat God geneest. Niemand hier twijfelt daaraan. Dat is het bewijs dat je geloof hebt. Maar nu komt-ie. Geloof jij ook dat God jou vandaag wil genezen? Geloof jij ook dat God vandaag door jou heen iemand anders wil genezen? Geloof je dat ook? Ja, dat geloof ik ook wel. Maar dat is al een stuk moeilijker, hè? Want daar komt die stem van ongeloof. Ja, maar wat nou als het niet gebeurt? Wat nou als je uitstapt en het gebeurt niet? Ja, dan sta je toch een beetje voor gek. Wat nou als we hier iemand gaan genezen? Hè, dan komt meteen die stem. Ja, Pieter, dat doe je alleen maar om een beetje te shinen, om een beetje op te vallen. Dat klopt meteen op de deur. Ja, shinen, dat is precies de bedoeling. Sta op en schitter, staat er toch in het woord. We zijn kinderen van de Allerhoogste God. We weten allemaal wat hij kan. We weten allemaal wat hij wil. Dus ik ga gewoon de vraag stellen. Ik heb hem al eens eerder gesteld in deze zaal. Als jij last hebt ergens van, in je lichaam, je hebt pijn, je bent ziek. De eerste die staat, die gaat genezen worden door God. Dus een vraag jullie kant op. Samantha, jij was als eerst. Vind je het goed om op het podium te komen, Samantha? Ja, word je ook gefilmd namelijk. Mag ik de microfoon even? Super, dankjewel. Dapper dat je naar voren komt, Samantha. Ja. Super. Waar heb je last van? Van mijn rug. Je hebt last van je rug? Ja. Oké, lang al? Al vanaf mijn 16e. Oké. Waar zit het precies, als ik vragen mag? Nou, voornamelijk onder, maar eigenlijk door mijn hele rug. Eigenlijk door je hele rug. Oké. Nou, ben ik klaar voor? Zal ik deze vasthouden? Yes. Komt-ie. In de naam van Jezus beveel ik jou, rug, om recht te worden. Wat scheef is, wordt recht. Pijn er helemaal uit te gaan. In de naam van Jezus, wees vrij, wees gezond, wees soepel. Amen. Kun je een klein salto van het podium maken? Ja. Nee, kan ik doen in geloof, maar... Merk je iets? Nou... Eerlijk zijn, hè? Ja, eerlijk zijn, ja. Ik merk wel dat het warm is. Heel warm. Ja, heel warm, ja. Heel warm. Dat gaat vaak zo. Ja, er staan hier ook lampen op. Voel mijn hand is. Zo heet is hij niet. Hij is wel warm, maar nee. Hij komt niet van mijn hand, hè? Nee. Oké. Is het weg? Voel je nog wat? Nou, ik voel een beetje stijf.
stijfheid, maar geen pijn. Geen pijn. Nee. Toen je hierheen kwam, had je wel pijn of niet? Oké. Okay. Ongeloof gaan we buiten de deur houden. Dat gaat wel op de deur kloppen. We gaan handelen naar een Samantha met een genezen rug. Goed? We gaan handelen naar een Samantha met een genezen rug. Mm-hmm. Dus als je denkt iets te voelen, dan gaan we gewoon lekker hard lopen. Of iets wat kan. Ik bedoel, ik ga je niet aanmoedigen om risico's te nemen die je niet moet nemen. Maar je begrijpt wel wat ik bedoel. Oké. Okay. Dank u wel, Vader. Dat u de Heer onze Heelmeester bent. Koning Jezus, dank u wel dat u aan het kruis niet alleen betaald heeft voor onze zonden, maar ook voor voorziening. We hebben het net gehoord van Sonny. Ook heeft u betaald voor genezing. Uw striemen zijn ons genezing geworden. Dank u wel dat Samantha pijnvrij zal lopen in de naam van Jezus. Amen. Amen. Oké, dat was hem dan, Samantha. Oké. Die geef ik gewoon meteen terug. Dankjewel, Jan. Oké. Okay. Even terugschakelen naar de preek. Ik wil mensen van de muziek vragen om alvast naar voren te komen. God is goed. Amen. God is goed. Ja. We zien dat God goed is. We lezen dat God goed is. We horen getuigenis dat goed is. We weten dat God goed is. God is goed. God is een fantastische God. God, onze God, is de God die het verleden oplost en voorziet voor de toekomst. Wij hebben een fantastische God. Onze God is helemaal geweldig. Ik ga steeds meer van hem houden. Heerlijk. Weet je, God gaat van leeg naar vol. Dat is onze God. Onze God gaat van een beetje olie naar heel veel, kruiken vol. Dat is onze God. Onze God gaat van een situatie van nood, van schuld, gaat hij naar voorziening en naar overvloed. Dat is onze God. Halleluja, dat is onze God. Hij heeft de schuld weggenomen. Het verleden is opgelost. En hij heeft voorzien voor de toekomst. Wij zijn een nieuwe schepping geworden. Het oude is voorbij, het nieuwe is gekomen. In de Bijbel staan aardevaten, kruiken, aardewerk, dat staat voor de mens. Door de hele Bijbel heen staat aardewerk voor de mens. Door de hele Bijbel heen staat olie voor de Heilige Geest. Het gaat hier om de olie in de kruiken. Het gaat erom dat dat gaat stromen. Het gaat erom dat dat gaat toenemen. Daar gaat het om. Wanneer wij de vaten verzamelen, dat zijn dus mensen. We gaan naar buiten. Dat spreekt van uit je comfortzone. Dat spreekt van buiten de kerk, buiten de geloofsgemeenschap, naar buiten vaten verzamelen. Vervolgens doen we de deur dicht, want we houden ongeloof buiten. En daarna gaan we gieten. Je gaat gieten. Gieten in die andere mensen. Je gaat gieten van wat jij hebt ontvangen. Je gaat gieten van jouw talenten. In het natuurlijke, maar ook in het geestelijke. Je geestelijke gaven. Je gaat gieten wat je hebt. En echt, je hebt misschien het gevoel dat het maar een klein beetje is. Maar als jij gaat gieten, dan zul je zien dat je meer dan genoeg hebt om dat vat te vullen. En dat je uiteindelijk overblijft met voorziening, met meer. Zo werkt dat bij God. Zo werkte het ook met de 5 broden en de 2 vissen. Als je het in de handen legt van Jezus, als je het in de handen legt van God, als jouw leven met alles wat jij hebt in zijn handen ligt en je begint uit te delen, je begint te breken, je begint te gieten, dan wordt het meer, dan wordt het meer, dan wordt het meer. Als wij gaan verzamelen, buitenshuis, mensen verzamelen, als wij de deur dicht doen voor ongeloof, als wij gaan gieten van wat wij hebben, dan gaat het werk van de Heilige Geest toenemen, dan gaat het groeien. Het zal als een bron zijn. Een bron die opwelt vanuit je binnenste, die nooit teleurstelt. Nooit zal die teleurstellen. Verzamel vaten. Deur dicht. En ga gieten. Ik wil een gebed bidden met jullie. Een gebed voor vrijmoedigheid. Want God weet hoe spannend het is. Dat weet hij.
Iedereen die dat wil, ga alsjeblieft staan. Als je meer vrijmoedigheid wil om te verzamelen, om de deur dicht te houden, ongeloof buiten en om te gaan gieten. Dank u wel, Vader. Dank u wel. Heer, u maakt het zo duidelijk. U bent zo goed. U bent een goede God. Vol genade. Vol liefde voor ons. U bent de God van intimiteit. Dank u wel, Jezus, dat u voor ons aan het kruis het verleden heeft opgelost. Dat wij een toekomst hebben, een hoopvolle toekomst. Heeft u voor ons allemaal, voor uw kerk. En we komen bij u, Heer. U kent ons allemaal door en door. Stort vrijmoedigheid over ons uit, Heer. We hebben uw vrijmoedigheid nodig, Heer. Boldness vanuit de hemel hebben wij nodig, Heer. Heer, zodat wij gaan durven, Heer, aan de gang te gaan met wat we hebben. U heeft ons al zoveel gegeven. Help ons ook te zien wat we allemaal hebben. Help het ook in elkaar naar boven te roepen, Heer. Help ons, Vader, om de deur dicht te doen voor ongeloof, voor al die stemmen in onze eigen gedachten, maar ook vanuit onze omgeving. Help ons, Heer, om in geloof te gaan gieten van wat wij hebben. En dan gaan we samen zien, samen met u, gaan we genieten van de toename, van de voorziening voor de toekomst. Amen. De eer geven. We gaan in die oven.